zoals jullie misschien wel weten, was ik vorige week jarig. Ik ben vorige week woensdag 6 februari 21 geworden. En ja, nadat jullie erachter kwamen dat ik dus jarig was, ben ik allereerst heel veel gefeliciteerd op Twitter, op Facebook, op Instagram, op mijn site, op YouTube. Heel erg bedankt daarvoor. Echt super lief dat jullie zo aan mij hebben gedacht. Dat vind ik echt heel erg leuk. En nou, er werden ook gelijk heel veel vragen gesteld over mijn cadeautjes, of ik die kon laten zien. Ik twijfel er een beetje over, omdat ik dat toch altijd wel persoonlijk vind. En ja, ik dacht, moet ik dat nou wel doen? Maar ik vind dit eigenlijk toch wel heel erg leuk. En ik wil het ook graag met jullie delen, omdat ik hele leuke cadeaus heb gekregen. Als eerst de woensdag. Dat vierde ik gewoon met mijn ouders en mijn broertje. En van hun kreeg ik 's ochtends een aantal cadeautjes. Van mijn broertje, daar had ik ook gevraagd, kreeg ik de DVD van Rihanna. Van de Loud Tour. Ik vroeg een concert DVD. Ik heb er al eentje van Beyoncé. Twee jaar geleden gekregen van een vriendin van mij. En ik vond het super gaaf. Dus ik dacht, ik wil meer concert DVD's. Dus ik had een lijstje gegeven van artiesten die ik leuk vind. En toen heeft hij deze DVD van Rihanna voor mij gekocht. Heel erg leuk. Ik moet het nog wel gaan kijken. Maar ja, als ik zodra ik tijd heb, dan ga ik dat zeker doen. Ook kreeg ik deze biografie DVD van Beyoncé. Dat is ook wel tof. Beyoncé vind ik ook heel erg gaaf. En dan is het dus een soort biografie met, over haar leven. Van mijn ouders kreeg ik allereerst als grapje deze body lotion van Marc Jacobs Daisy Oh So Fresh. Dit is mijn favoriete parfum, Daisy. En dat was zeg maar als dingetje omdat mijn moeder en ik die dag naar een beauty salon gingen. Daarnaast kreeg ik ook deze hele mooie ketting van Swarovski. Echt super mooi. En deze had ik al een aantal keer gezien. En ik dacht, oh, het is hier mooi. En nu had ik hem dus gekregen. Dat had ik echt niet verwacht. Heel gaaf. Hij is vrij lang. Er zit nu ook een verlengstukje aan. Hij kan ongeveer tot hier. En iets lager tot hier ongeveer. Dus die heel gaaf. Zaterdag heb ik mijn verjaardag gevierd voor familie en vrienden. En van mijn familie kreeg ik vrijwel alleen maar geld. Ook kreeg ik nog wat bonbons en bloemen. Van vriendinnen kreeg ik hele leuke cadeautjes. Ik heb ze in deze tas gedaan. Deze tas kreeg ik ook van Sanne en Arantja. Nou, had ik mijn vriendinnen uitgenodigd die ik ken van de middelbare school. Vriendinnen die ik ken van Albert Heijn. Ik heb vroeger vakken gevuld bij Albert Heijn. En daar heb ik nog vriendinnen aan overgehouden. En vriendinnen die ik ken via mijn blog. Want ik heb heel veel vriendinnen gemaakt via mijn blog en via YouTube. Dus Sanne, Teske waren er ook. En Suzanne die de modestukjes doet. Maar die ken ik eigenlijk ook van hockey vroeger. En Maaike die de nagels doet op mijn site. En Arantja waarmee ik ook naar Disneyland was. Die heeft ook een blog. Maar die ken ik meer zeg maar via Twitter en via Sanne. Die had ik ze uitgenodigd. En ze kwamen allemaal. Echt heel erg leuk. Want ja, ik vier niet zo heel vaak mijn verjaardag. Omdat ik altijd bang ben dat niemand komt. En nu kwam iedereen gewoon. Dus dat was wel heel erg tof. Het eerste wat ik ga laten zien is het boek wat ik heb gekregen van vriendinnen van mij, Silke en Laura. En met Laura heb ik op middelbare school gezeten. Maar ik werd eigenlijk via de Albert Heijn meer vriendinnen met haar. Samen met Silke. Ik heb met Silke en Laura vak gevuld bij de Albert Heijn. En met hen heb ik nog heel veel contact. En dat vind ik heel erg leuk. En ze wisten niet wat ze mij moesten geven. Omdat ze wisten, ja, ik heb al heel veel make-up. Als zij hier langskomen, dan stuur ik ze altijd weer met tassen vol make-up naar huis. En toen dachten ze, vind je het niet leuk om een soort boek over beauty te krijgen? En toen zei ik van, nou, ik vind die van Lauren Conrad, die wil ik wel heel graag. Dus ik heb Lauren Conrad Beauty gekregen. Hij is Engelstalig, maar dat vind ik niet erg. Want ik heb al een aantal andere beautyboeken van Bobbi Brown en zo. Lees ik ook in het Engels en dat gaat prima. En het is echt een heel erg mooi, gaaf boek. Veel informatie, mooie, heldere foto's ook. Dus deze heb ik gekregen van Silke en Laura. Met een hele leuke kaart. Favoriete lettertype van Linda. Mijn favoriete tijdschrift, dat wilde ik zeggen. Maar dan een Vera. En dan een hele leuke foto van ons drieën. Superleuk. Van Merel kreeg ik deze kaart. Merel, die ken ik van middelbare school. En die is wat artistieker, zullen we maar zeggen. Die heeft ook de toneelopleiding gedaan. En van haar kreeg ik een heel mooi kettingje. Die zit in dit doosje. Een dun zwart koord. Ik hoop dat ik hem niet in de knoop. Nee. Een dun zwart koord. En dan een heel klein hartje met een x'je eraan. Echt heel erg mooi. Dus die krijg ik van haar. Dit vind ik ook echt een prachtig cadeau. Iets waar je ook echt gewoon, ja, wat je zeg maar jarenlang bewaart. Dus die kreeg ik van Merel.
Dan kreeg ik van Maaike, die is verhuisd naar Arnhem. Die woonde eerst in Millingen en haar cadeautje lag nog in Arnhem. Dus die had het niet, maar die had dus nog wel een cadeaubon van €7,50. En dit superleuke kaartje. Kijk hoe leuk. En dat zit hier for you. En daar zit er een heel klein briefje in. Oh, van Sanne en Arantxa kreeg ik als allereerst dit super toffe iPhone hoesje. Ik heb een iPhone 5 en er zijn weinig leuke hoesjes voor te vinden. En het hoesje dat ik eromheen had, deze is helemaal uitgelubberd. En dit is een hard plastic hoesje met een snor. Nou, jullie weten, ik hou erg van snorren. Dus, en mooie mintgroen. Ik vind mintgroen echt een hele mooie kleur. Dus die. Ook kreeg ik van hun dit super leuke shirt. Sanne had die uitgezocht in oranje. Zei van, nou, ben blij dat je hem mooi vindt. Ik zou hem in bed dragen. Ik dacht echt, super tof. Met lipstickjes. En hij is cropped. Dus hij is korter. Korte mouwtjes. Heel erg leuk. Rode lipstick. You know what I like. En dan kreeg ik van hun nog iets met een snor. Deze super leuke ketting. Volgens mij ook is alles van Forever 21. Nou, natuurlijk was de grote Forever 21 fangirl Teske er ook. En ik sprak er een aantal weken geleden bij een feestje van social influencers. En toen zei ze, Vera, wat wil je nou voor je verjaardag? Ik zei, ja, ik weet het niet. En toen keek ik zo naar haar en toen zag ik een leuke sieraden. Toen zei ik, ik wil wat sieraden, want je hebt altijd hele toffe sieraden. Nou, dat heeft ze de sieraden voor mij uitgezocht. Als eerste deze hangers. Heel gaaf, met rood, oranje, blauw, paars. Van Forever 21. En ik kreeg van haar ook deze ketting. Die ik echt heel mooi vind. Dit is echt, dat zei ze ook al, het typische Vera ketting. Ik hou heel erg van dit soort kettingen. Past perfect bij mij. Dus deze. En een hele leuke kaart. Met een spiegeltje. Have a bow wow birthday. Look, it's your birthday. Als laatste kreeg ik een cadeautje van Suzanne. En ik pakte het uit. En ik dacht, hè, wat is dit nou? Wel het zakje. Het is een armband van Disney Couture. Met een Mickey Mouse hoofdje. En het is een wrap armband. Ja, ik krijg hem nu dus niet om. Ik had het net al even geprobeerd. Maar hij moet zeg maar dus een beetje zo. En dan hier vastmaken. Of dan kun je dan omdraaien. En dan het Mickey Mouse aan de andere kant. Maar het is dus zeg maar dit idee. Nou, echt heel erg leuk. Ook echt heel anders dan wat ik heb. Maar ik draag wel heel graag horloge en armbandjes. En dit vind ik dan weer super tof en anders en verrassend. Ik vind hem echt heel erg leuk. Omdat het ook niet zo voor de hand liggend is. En dan vooral als ik een shirt aan heb. Denk ik met mouwen die korter zijn. Met driekwart mouwen of korte mouw. Dat het echt heel tof gaat staan. Dus deze van Suzanne. Nou, en dat waren mijn verjaardagscadeautjes die ik heb gekregen. Ik wil al mijn lieve vriendinnen nogmaals bedankt voor het komen. Ik vond het echt super gezellig. Het was ook als opdracht. Iemand riep dat voor de grap. En toen dacht ik, nou, let's do it. Moest ik de cadeautjes zoeken. Dus ze hadden ze verstopt door de kamer heen. En toen moest ik ze zoeken. En nou goed, daarna hebben we lekker gegeten. Met allemaal verschillende hapjes. En afgesloten met chocoladefontein en tiramisu. En het was echt heel erg gezellig. En het sneeuwde ook nog eens, dus het was gewoon perfect. Dus ik ben helemaal mijn 21ste jaar. Of het is eigenlijk mijn 22ste levensjaar. Maar goed, mijn 21ste leeftijd ben ik helemaal goed begonnen. Dus het was super. Ik wil heel erg bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doeg!